Ik kom hier bijna elke week. Ik vind het zo'n spannende plek. Opa Rijn vertelt vaak over wat hier in de oorlog allemaal is gebeurd. Opa weet heel veel van deze bunkers af. Dat komt doordat zijn vader nog heeft meegeholpen ze te bouwen. Ze woonden hier vlakbij toen de Tweede Wereldoorlog uitbrak. Mijn opa heeft hier heel wat meegemaakt. Ik hou van het strand. Vooral zomers kom ik hier elke dag. Ik hoop dat het dit jaar weer zo'n mooie zomer wordt. Dan kunnen we weer eindeloos op het strand spelen. Maar er hangt iets in de lucht. Mijn ouders maken zich steeds meer zorgen. Ze hebben het steeds vaker over alles wat er in Duitsland gebeurt, nu Hitler daar aan de macht is. Adolf Hitler is al sinds 1933 aan de macht. Hij wil een groot Duits rijk stichten en valt met zijn leger steeds meer buurlanden binnen. Heel vroeg in de ochtend vallen de Duitsers op verschillende plekken ons land binnen. Goedemorgen dames en heren, hier is Hilversum, Nederlandse Omroep Algemeen Programma. Proclamatie van Hare Majesteit de Koningin. Mijn volk, nadat ons land met angstvallige nauwgezetheid al deze maanden een stipte neutraliteit had in acht genomen, is in de afgelopen nacht door de Duitse Weermacht zonder de minste waarschuwing een plotselinge aanval op ons gebied gedaan. Het Nederlandse leger komt in actie en biedt hevige tegenstand. Maar de Duitse overmacht is te groot. 14 mei wordt het centrum van Rotterdam volledig plat gebombardeerd. De volgende dag geeft het Nederlandse leger zich over. In Zeeland vechten Franse en Nederlandse troepen nog een paar dagen door tegen de Duitsers. Op 17 mei gaat na een beschieting het centrum van Middelburg in vlammen op. Hitler beschouwt de Nederlanders als een broedervolk. De Duitsers gedragen zich daarom in het begin van de bezetting heel vriendelijk. We zijn bezet door Duitsland. Er lopen hier veel Duitse soldaten rond. En opeens hangt er een vlag met een hakenkruis op het stadhuis. Verder is er gelukkig nog niet zoveel veranderd. Het is prachtig weer vandaag en we gaan met z'n allen lekker naar het strand. De Duitse soldaten komen er ook en ze doen vaak gezellig met ons mee. Gisteren hebben we nog samen gevoetbald in de duinen. De Duitsers tegen de Nederlanders. En wij hebben de wedstrijd gewonnen. De Duitsers zijn best aardig voor ons en ze deelden laatst nog snoep en cadeautjes uit. Het Duitse leger valt steeds meer Europese landen binnen. In de zomer van 1940 heeft Hitler de hele westkust van Europa al in handen. Duitsland bombardeert vanaf juli 1940 Engelse steden. Maar de Engelse luchtmacht is uiteindelijk sterker en Engeland wint de slag. De Duitse aanval op de Sovjet-Unie loopt eind dat jaar in de Russische modder vast. Hitler wil vermijden dat hij op 2 fronten oorlog moet gaan voeren. Daarvoor heeft hij niet genoeg mankracht en materieel. Eind 1941 besluit hij de kust, van Noorwegen tot de Golf van Biskaje, te versterken met bunkers en geschut. Voor de verdediging van de kust heeft hij zo minder manschappen nodig. Daardoor kan hij meer soldaten inzetten op het Russische front.
De Duitsers noemen deze verdedigingslinie, die de hele West-Europese kust moet beschermen tegen invasies, de Atlantikwall. Hij wordt uiteindelijk wel 6200 kilometer lang. Maar de aanleg gaat heel langzaam van start. In april 1942 wordt voor de aanleg van de Atlantikwall het strand- en duingebied afgesloten. Alleen mensen met een speciaal pasje mogen nog in dit sperrgebied komen. Het is uit met de pret. Nu kunnen we niet meer naar zee. Alles wordt afgesloten met prikkeldraad en versperringen. Alleen Duitse soldaten komen er nog wel. Ik zie ze wel in sporten op het strand. Nadat de Duitsers in 1942 een aanval van de geallieerden weten af te slaan, zit de angst voor een invasie er goed in. Op bevel van generaal-veldmaarschalk von Rundstedt moeten er voor 1 mei 1943 15.000 zware bunkers zijn gebouwd. De Duitsers krijgen opeens veel haast met de bouw van de Atlantikwall. In het najaar van 1942 komt het bevel voor ontruiming van de Hollandse kuststreek. Grote gebieden moeten worden ontruimd voor de bouw van de linie. Mensen met werk mogen vaak in de buurt blijven wonen, maar zo'n 300.000 mensen worden gedwongen hun woning te verlaten. Mensen die zelf geen nieuw onderkomen kunnen vinden, krijgen een woning toegewezen of worden ingekwartierd bij andere gezinnen. Met volgeladen karren of per trein vertrekken mensen naar hun nieuwe adres. Velen zullen nooit meer op hun oude stekkie terugkeren. In Zeeland beginnen de evacuaties pas in 1944 en in tegenstelling tot de Hollandse kuststrook wordt hier weinig gesloopt. Ter verdediging van de toegang tot de Schelde bouwen de Duitsers op beide oevers veel bunkers en batterijen. Vlissingen verandert in een vesting. Om de stad heen wordt een tankgracht aangelegd, aangevuld met hindernissen en mijnenvelden. Mijn vader werkt mee als onderaannemer bij de sloop. Wij mogen hier blijven wonen, maar veel vriendjes uit mijn klas vertrekken met hun ouders, broertjes en zussen. Vreselijk, wat zal ik ze missen? Het is een tranendal. Ik help met inpakken en zwaai ze uit. Dag Siep. Ik ga je heel vaak schrijven. Tot weerziens. Langs de Nederlandse kust schakelen de Duitsers duizenden betaalde arbeiders in voor de bouw van de linie. Ook Duitse soldaten werken mee. Op het hoogtepunt zijn er in West-Europa wel 500.000 mensen bij de bouw betrokken. Mijn vader werkt elke dag mee aan de bouw. Het is zwaar werk en hij komt elke dag doodmoe thuis. Maar het brengt wel brood op de plank, zegt hij. Ik vind het maar niks. Het hele strand is verpest door dat prikkeldraad en beton. De bouw van elk type bunker is steeds hetzelfde. De Duitsers noemen dat regelbouw. Doordat de werkzaamheden en bouwmaterialen vooraf al helemaal vast liggen, lukt het in korte tijd enorm veel bunkers te bouwen. Eigenlijk is het heel simpel. Je graaft een gat, brengt houten bekisting aan en vlechtijzer en vervolgens stort je beton. Op die manier is een bunker in 3 weken klaar. Eind 1943 inspecteert generaal-veldmaarschalk Rommel de linie. Maar hij is niet tevreden over de tot dan toe gebouwde verdedigingswerken. Daarom laat hij aan de vloedlijn een groot aantal rommelasperges plaatsen. Schuin ingegraven palen, verbonden met staaldraden en mijnen. Alleen al in Zeeland worden er meer dan 1 miljoen geplaatst. Er komen ook betonnen piramides in parallel lopende rijen, de zogenaamde drakentandversperringen. De Duitsers bouwen tankmuren en leggen tankgrachten aan die wel 20 meter breed zijn en 7 meter diep.
Vanaf februari 1944 zetten de Duitsers grote gebieden in Zeeland en Zuid-Holland onder water. Zo ontstaat rugdekking bij de kustverdediging en ook luchtlandingen zijn daardoor niet meer mogelijk. Tienduizenden bewoners van Schouwen-Duiveland, Tholen en Goeree-Overflakkee moeten evacueren. De meeste worden in Zuid-Holland en Noord-Brabant ondergebracht. Velen vertrekken voor het eerst in hun leven van hun eiland en komen in een volledig nieuwe en onbekende omgeving terecht. Ook het vee wordt weggevoerd. Naast bunkers bestaat de kustverdediging uit batterijen met afweergeschut en radarinstallaties. Elke batterij heeft een vuurleidingspost en plek voor munitie. Rond de bunkers bevinden zich vaak woonschuilplaatsen, bakkerijen, keukens, badhuizen en toiletten. De bunkers zijn verbonden door open loopgraven of overdekte gangenstelsels. De Duitse propaganda creëert het beeld van een onneembare vesting. Maar in werkelijkheid is de militaire betekenis van de Atlantikwall beperkt. De nieuwe verdedigingslinie heeft vooral een grote symbolische waarde. De dagvulling van de Duitse soldaten bestaat uit wachtlopen, oefenen, verkennen, turen en kijken, maar bestaat ook voor een groot deel gewoon uit afwachten. Om de verveling te verdrijven spelen soldaten allerlei spelletjes of doen ze aan sport. Ze lezen boekjes of zijn op zoek naar vermaak. Ze halen grappen uit en drinken soms wel eens te veel. Ik vind het saai nu ik niet meer aan zee mag spelen. Bij gebrek aan beter amuseren we ons soms met emmers water, maar dat is toch niet hetzelfde. En ik mis vooral mijn beste vriend Siep. Gisteren zag ik opeens een kaart van hem bij de post. Hij schrijft dat hij sinds de evacuatie logeert bij een boerenfamilie in Friesland. Wildvreemde mensen die hij niet eens kan verstaan als ze iets zeggen. Zijn slaapkamertje is met een houten schot afgescheiden van een stal. 'S Nachts wordt hij vaak wakker vanwege de koeien die hij vlak bij zijn hoofd hoort hijgen. Hij denkt ook veel aan alles wat hij mist. Dan heeft mijn klasgenootje Gerben het beter getroffen. Al hebben ze, toen hij met zijn ouders en broertje per trein vertrok, alleen een hutkoffer mee kunnen nemen. Hij schreef dat hij op het eindstation door een hele familie werd opgewacht. Ze zijn ingekwartierd in een klein dorpje. Samen met zijn nieuwe huisgenootjes gaat Gerben gewoon naar school. Hij kent elke bewoner van het dorp en spreekt zelfs al een beetje het Twents dialect. De oorlog komt tot een keerpunt. Op 6 juni 1944 lukt het de geallieerden in Normandië de Atlantikwall te doorbreken. De geallieerde troepen rukken op en bevrijden eerst Zuid-Nederland. In Zeeland wordt dan nog gevochten. Hier wordt de Atlantikwall door de Duitsers bij de verdediging gebruikt. De geallieerden proberen tijdens de Slag om de Schelde de toegang tot de haven van Antwerpen in handen te krijgen. Na de verovering van Zeeuws-Vlaanderen en Breskens gaan ze aan land bij Vlissingen en Westkapelle. Ook rukken ze via de Sloedam op. Maar de Duitsers gebruiken de Atlantikwall om zich te verdedigen en bieden hardnekkig weerstand. Om de Duitsers uit hun bunkers te verdrijven, zetten de geallieerden Walcheren onder water. Bij het bombarderen van de dijken komen ook inwoners van Walcheren om. Veel vee verdrinkt. Weer moeten duizenden Zeeuwen evacueren. Op 8 november 1944 geven de Duitsers zich over en is Walcheren bevrijd. Schouwen-Duiveland en Tholen zijn dan nog bezet. In het westen van Nederland lijden veel mensen honger. Vlak voor de bevrijding droppen de geallieerden hier voedselpakketten.
Eindelijk zijn we bevrijd. We vieren al dagenlang feest. De bevrijders rijden rond in jeeps en gisteren mocht ik zelfs een stukje met hen meerijden. Soms delen ze stukken chocolade uit. Heerlijk. Wat heb ik dat lang niet meer geproefd. En misschien zie ik Siep en Gerben nu ook wel weer heel snel terug. Nu we bevrijd zijn, kunnen we toch niet meteen weer in de duinen wandelen of op het strand spelen. Het is daar heel gevaarlijk, want er liggen nog zoveel mijnen. De Duitse soldaten moeten helpen met het opruimen van zo'n mijnenveld. En mijn vader helpt nu weer mee de bunkers op te blazen. Dat is echt een heel spannend karwei. En nu kunnen we dan eindelijk ook weer naar het strand. Jong en oud, iedereen heeft er zo'n zin in. Mijn vriend Siep is gelukkig ook weer terug. Maar zijn huis is afgebroken en nu woont hij met zijn hele familie in deze bunker. Tijdens de naoorlogse periode gebruikt men soms bunkers voor noodhuisvesting. Veel huizen en gebouwen zijn tijdens de oorlog verwoest en grote delen van Zeeland staan onder water. Een lange periode van wederopbouw volgt. De dijken worden gedicht en het land droog gemalen. Maar het zal nog lange tijd duren voordat de boeren het land weer kunnen gebruiken. De bouw van de Atlantic Wall heeft de Nederlandse kuststreek ingrijpend veranderd. De oorspronkelijke bebouwing is na de oorlog op veel plekken vervangen door gebouwen in een volstrekt andere bouwstijl. Veel bunkers worden nu voor iets anders gebruikt. Als opslagplaats, museum of vakantiehuis. En soms slapen er zelfs vleermuizen. Sporen van de verdedigingslinie krijgen inmiddels de status van belangrijk cultureel erfgoed. Steeds meer bunkers worden opnieuw uitgegraven, gerestaureerd en opengesteld voor publiek. Grote delen van de linie zijn gesloopt. Maar in de kuststreek herinneren nog allerlei sporen in het landschap aan de Atlantic Wall. Niet alleen zijn er nog veel bunkers te zien, maar ook delen van tankwallen of loopgraven. Deze sporen herinneren ons aan ingrijpende gebeurtenissen in het verleden.